21 december van dit jaar zal de aarde vergaan. Tenminste volgens de eeuwenoude Maya-kalender en volgens de theorieën van de Antwerpse Patrick Gerin. Goedemiddag. Ja. We hebben een afspraak met u, toch? Ja, die is met mij. Ik ben Filemon Westlink. Ah, Filemon. Hallo, okay. Hoi. Ik heb het gezien op televisie, allee, op de YouTube al. Oké. Ja. Goed, kom binnen. Ja. Wat heeft u precies ontdekt? We gaan het even uitleggen, hè. Ah, dus wat gaat er nu gebeuren op 21 december 2012? Dan zie je dat Jupiter, Venus en Mercurius bijna op één lijn staan. En dan krijg je dus de grote zonuitbarsting. Wat gebeurt er dan hier op aarde? Op dat moment het ganse wereldwijde elektriciteitsnetwerk volledig vernietigd worden. Dan smelten alle kerncentrales. Volledig. En ook alle computers. Ja. Dat betekent dat onze beschaving totaal weg is. Dan sterft 90% van de Amerikaanse zowel als de Europese bevolking binnen het jaar. En wat, los van de astronomie, wat gebeurt er hier op aarde? We gaan het even uitleggen, hè? Ja. Voilà. Ja. Voor deze aarde is het al eind december. Ja, voilà. Oké, dit is de zon. Ja. Dit is de zon. Ik verwacht dus dat dit gedeelte naar boven gaat gaan, terwijl dus de omkering van de aarde dus voor een reusachtige vloedgolf gaat zorgen. Wat betekent dat voor mij als mens? In Nederland kan niemand dit overleven, omdat de vloedgolf ongeveer 1,5 kilometer hoog zal zijn. En zijn er nog plekken op de wereld waar je het kan overleven? Ja, kijk. Dit staat allemaal vol met kerncentrales. Dus de noordelijke hemisfeer, dat kun je bijna grotendeels vergeten. Maar hier, in het Atlasgebergte, dat ligt toch redelijk wat van de kerncentrales. Dus ik zou aanraden aan de Nederlanders, als ze op 10 december ten laatste die grote zonnevlek zien verschijnen, om onmiddellijk in de auto te stappen en naar het Atlasgebergte te rijden. In 3 dagen of 4 dagen maximum ben je. Daar gaat u ook naartoe? Ja, nee, ik ga iets verder. Maar waar gaat u naartoe? Ja, dat ga ik niet zeggen, want anders komt iedereen er naartoe natuurlijk. Maar het Atlasgebergte is prima. Maar u wil beslist niet zeggen waar u zit als de wereld vergaat? Heeft geen zin. Oké. Want die plaats kan ten onder gaan. Maar u heeft echt in uw agenda na 10 december niks staan? Ik heb niks. Ik heb alles opgezegd. Ik heb mijn autoverzekering opgezegd. Ik heb alles opgezegd gewoon. Dus na 10 december stopt het. Dus u heeft ook echt uw geld bijna op? Ja. Alles opgezegd, de huur ook opgezegd van het huis? Ja, alles loopt af. Maar u bent nog wel best wel vrolijk. Voor iemand die weet dat de wereld vergaat. Sorry, maar ik ben toch serieus depressief geweest, hoor. Ik heb 6 maanden, toen ik het ontdekte, niet kunnen slapen. En nog enkele weken, de laatste weken, heb ik het toch zwaar depressief geweest. Kijkt u dan echt zo de buurt rond van dat is er zometeen allemaal niet meer? Ja, dat klopt. Dus alles gaat volledig plat. Er blijft wereldwijd 9-11 op massaschaal, zoals in de film 2012. Dus die is gebaseerd op mijn boeken. Ze zijn alleen vergeten mij te betalen. Dag mevrouw. Je gaat wel in één keer echt heel anders naar de wereld kijken. Ja, als je weet dat het voorbij is. Ja, je hoeft je niet echt druk te maken in de meeste dingen waar de meeste mensen zich over druk maken. Dan vraag ik me af, wat heeft het zin? Ja, de politiek of politiek, niks. Dus hoogstwaarschijnlijk zal mijn zoontje, die nu een paar weken is, die zal nooit als volwassen man de wereld bekijken. Die zal sterven op waarschijnlijk 1 of 22 december in de vloedgolf, dus, of in de aardbevingen. Ja. Ja, sorry, ik moet zeggen. Ja. Omdat het zo'n absurd idee is, moet ik daarom lachen. Ja, maar niemand gelooft het, hè? Natuurlijk, je kunt er beter eens mee lachen, want het is toch. Het probleem is, niemand kan er echt in geloven. Ja, het is gewoon niet voor te stellen. Ja, het is niet voor te stellen. Het is erom dat de meeste mensen. Kijk, daar komt een mooie vrouw aan op de fiets. Ja. Die is er zo meteen niet meer. Moet je dat soort mensen dan niet waarschuwen?
Ja, ze willen het toch niet geloven. Er zijn maar enkele die het willen geloven en die het doen. Dus ja, oké. Ik weet niet zo goed wat ik moet zeggen. Geniet er nog zoveel mogelijk van.